Ja, Joert, is het dan, Safir? De start van de Frieske Muziekweek. Het is een hele week is dit in het teken van de Frieske muziek. Op radio, televisie en ook internet. Haast alle programma's die jou omdenken aan die Frieske muziek. Nou, dat geldt dus ook voor Omroep Friesland Actueel. Uw verslagjouwer Hajo Bootsma die is in Leeuwarden omkrieten om bekende Friezen uit de muziekwereld wekker te maken. Juist daar ben we man muziekinstrumenten aan het pakken. Nou, daar binnen met name fijntjes en die gaan maar met mij. Maar nou is het aardige, de artiesten weten wel dat ik kom, maar net dat hun maar komen. En zij zullen dus ik versje spelen. En het is zelfs de bedoeling dat die Frieske muziekwieken de artiesten even flink wekken scoren. Goedemorgen. Goedemorgen. Oh ja, hoe het loopt. Ja. Hoi, Woudsma, Omroep Friesland. Oké. Wat je door is, je broeken wat melodieën van bekende country hits. En die zet je dan oer in het Fries. Hoe maak je succes? Ja, de ene keer dan wat hebben we hier? Wat voor een ding? Muziek? Ja, muziek. Van jou? Nou, wat leuk. Maar de ene keer dan betekent het een hele eigen tekst al. En de andere keer ik denk, wat krijgen we hier? Wat deed je dat voor spul? Ja, we gaan zin in bij koffie. Dus. Ja, ik weet net of je de CEO dan al omgeeft. Ik ben bij artiest 2, dat is Pieter Wilkes. Ik zie de Woljochbaan. Hij zei dat hij net wekker werd. Ik denk wel dat er al wekker is. En dit wordt wel heel bijzonder. We blazen hem echt even wekken. Hoe is het? Nou, het is best, ja. Ja. Een beetje sloeg nog, maar verder. Ja. Dit is nog net zo makkelijk alweer. Ja, hartstikke leuk, ja, tuurlijk. Ja. Oh, dat ben ik bijna nog. Die had ik uit. Nee, maar wij horen helemaal niks. Nee, hè? Dus het kan om daar wel vaker? Nee, met alle weekend. Tuurlijk. Ja, ik vind het hartstikke leuk. Zo'n korps in de tuin. Ja, tuurlijk. Feest nou. Muziek, tuurlijk, altijd. Maar ik denk dat de borrel ook hartstikke leuk vind. Uiteraard. Op nou Janneke Dauma, de eminence gries van het Frieske muzieklippen, laat het samenstellen. Ze maakt hier in deze flat in je koers. Hey man, hey mij. Oh, dit is toch geweldig. Ja, de naam fijntjes, speciaal voor jou. Ik ben nog in mijn nachten nu. Maar dit op hier morgen, dat vind ik wel geweldig gesteld van die jonge kerels om me heen. Nou, ik zou zeggen, wij hebben maar een muziekmaatje met hoor. Het beste. Ja, het allerbeste. Doeg. Doeg.
Nou, ik zou zeggen, ik kom net ongekust te bed, maar jongen, het is toch even leuk, net? Goeie. Nee, Wat ben jou onderweg? nou, ik maar gebeuren, hè? Wat doen we? Het begint weer. Wierde? Ja, weer. Zeg, ik maar een honger in de gaten houden, maar dat ik niet doet. Oké. Dus je dacht, maar eens een hondje komen? Ja, we gaan vroeger altijd een honger. En ik wou wat St. Jack Russell uit wil hebben, maar de vrouw woont er. Maar zo'n plaats, dan had ze bij elkaar. Zij woont droger, dat zat ik een droger, krijg ik een hond. Nou, dan werd het omgegaan. Zij een droger en ik een hond. Ja, en ook is ze maar droger. Ja. Ja. Zeg je dat je wat? Nee, hier het je wat, om keperij met die vrouw. Ja, Ja, ja. keperij, joh. Krijg je het onder een hand? Ja, hier? joh. Ja, joh. Ja, ja. Je bent er maar nou van. Wat denk je wat dit is? Hé, ben je er een beetje bang van? Wat verdikke. Hé? Want je doet niks, hè? Nee, doet niks. Hé? Hey.